En een man is vrijdag doodgeschoten bij een goudkamp in Bensdorp in het Lauwe-gebied. Het slachtoffer heeft een militaire achtergrond. Bij de schietpartij is een Braziliaan gewond geraakt. Hij is naar Paramaribo overgevlogen. Politieeenheden en de militairen zijn naar het gebied vertrokken voor een onderzoek. Lokale bewoners melden dat dit gebied wordt geteisterd door zwaar bewapende Braziliaanse criminelen. Naast het beroven van de goudzoekers wordt ook zwaar materieel in brand gestoken. Het ontzielde lichaam van het slachtoffer is voor abductie in beslag genomen, meldt het Korps Politie Suriname.